meisken, fijn dat we dit jaar weer bij elkaar wezen kunnen. In de stille weken. Dat wij verbonden binnen met elkaar en met de Heer die dus voorgaat. En die dus leven en vrede brengen wil. Ik doe niet meer mee. Dat is het thema van deze viering. Judas die kan het niet meer aanzien. Hij had een weg omhoog verwacht. Jezus die de nieuwe koning van bevrijding zou worden. Die de macht zou grijpen. Maar het lijkt er niet op. Het gaat steeds verder bergafwaarts. En Judas haakt af. Hij levert Jezus uit aan de gezagsdragers en die zijn opgetogen. En ze bieden hem geld om Jezus uit te leveren. Judas is teleurgesteld. Hij doet niet meer mee. En dan is de spannende vraag. Hoe gaat het met die rode draad van de liefde? De rode draad van de liefde. Jezus' liefde die tot het uiterste zal gaan. Als het aan Judas zou liggen, dan zou die draad breken. We luisteren nu eerst naar een lied van Stef Bos, het lied van Jezus en Judas. Ik zie de afstand in jouw ogen. Jij doet alsof ik niet besta. We hebben zij aan zij gestreden. Nu staan wij tegenover elkaar. Het is te laat om te bepalen. Wie welke fouten heeft gemaakt. De rechter heeft zich teruggetrokken. En onze zaak verjaard verklaard. Wij hebben elk een kant gekozen. Dat is de prijs van de gewoonte. De val van vanzelfsprekendheid. Jij ziet alleen nog wat je zien wilt als je naar mij kijkt. Je ziet alleen nog wat je zien wilt als je naar mij kijkt. Het is misschien de loop der dingen. Want elk vuur wordt ooit geblust. Ik voel hoe wij elkaar ontwijken. Wij wachten op de Judaskus. Wij hebben elk een kant gekozen. Dat is de prijs van de gewoonte. De val van vanzelfsprekendheid. Jij ziet alleen nog
wat je zien wilt als je naar mij kijkt. Je ziet alleen nog wat je zien wilt als je naar mij kijkt. Ik zie de afstand in jouw ogen. Jij doet alsof ik niet besta. Wij hebben zij aan zij gestreden. En nu staan wij tegenover elkaar. Ik zie de afstand in jouw ogen. Wij luisteren nu naar het evangelie uit Marcus 14 over Judas. Het zijn maar een paar versen, maar vol van betekenis. Toen ging Judas Iscariot, een van de 12, naar de hoge priesters, om hem aan hen uit te leveren. Toen ze dit hoorden, waren ze opgetogen en beloofden ze hem geld te zullen geven. En hij zon op een mogelijkheid om hem op een geschikt moment uit te leveren. We zijn nu een minuut stil om deze woorden te overwegen en te voelen hoe ze ons raken. Wij willen nu met elkaar bidden. Er is hier een voorbedenschaal en iedereen van jullie mag voorbeden aandragen. Jullie kunnen mij schrijven of mailen of bellen. En niet alles kan hier hardop uitgesproken worden in verband met de openbaarheid op internet. Maar wij kunnen wel al die gebeden zo in ons midden bij God brengen. Zo willen wij vanavond samen bidden. En we sluiten straks onze gebeden af met de woorden uit Psalm 42. Een psalm die zingt van het volhouden, te midden van alle teleurstelling en wanhoop in. Laten wij bidden. Heer onze God, wij bidden u voor alle mensen die teleurgesteld zijn. In elkaar
in het leven. Wij bidden om nieuw perspectief, om nieuwe wegen. Wij bidden u voor alle mensen die verraden worden. Mensen die slachtoffer worden van eigenbelang, van geweld, van bedrog en onrecht. En wij bidden God om licht, om recht. Wij bidden u, God, om alles wat wij in ons hart meedragen. De dankbaarheid en de zorg, wij brengen het bij u. De eenzaamheid en het verdriet. De mensen die alleen zijn en moeilijke dagen doormaken. En deze dag bidden wij in het bijzonder voor mensen die bruggen bouwen. Die proberen recht te doen en vrede te stichten. Zat een ree longeret naar wetter lopen, zal longeret mijn ziel naar jou, o God. Mijn ziel had toorst naar God, naar de libbende God. Wanneer mag ik komen om Gods aantlid te zien? Mijn tranen binnen mijn brieven, bij nacht en bij dag. Omdat ze hield die werd je mij sissen, waar bloot nou die God van die? Iedere keer schiet het moed mij vol als ik erom denk, hoe ik mij een hele keppel opgong, ja voor haar uitroem naar het huis van God, onder lode jubel en lof, een goosjende feestelijke menigte. Waarom zou verboeken? Mijn ziel. Wat maakt die toch zo stuur? Wacht je op God, want ere zal ik hem weer loven, mijn eigen verlosser en mijn God. Amen. Ook deze avond wil ik jullie opnieuw een vraag meegeven om thuis te overwegen. Judas was teleurgesteld en hij pleegt verraad. En dan wordt het spannend. Hoe zal het gaan met die rode draad
van de liefde? Kan die het houden? Of zou het breken? En ik wil jullie nu vragen om te overwegen van waarin ben jij teleurgesteld? Waarin ben jij teleurgesteld? En daarbij de vraag, kun je daarin toch de rode draad van de liefde vinden? En dan mogen wij gaan, ieder op onze eigen plaats in deze wereld, met de goede woorden van God. De genade van onze Heer Jezus Christus en de liefde van God en de gemeenschap van de Heilige Geest zij met jullie. Amen. Wij luisteren naar een lied. Misericordias Domini. Misericordias